Hé, mijn pa is wel advocaat, hè? Nou en? Mijn pa drinkt advocaat en slaat elke dag. Mijn aandacht werd getrokken door de YouTubers Dus David en de King 77 NL. Zij worden belaagd met strijks, bedreigingen en zwartmakerij. Beide heren dreigen hun haters met miljoenenrechtszaken en willen hen financieel helemaal kapot procederen. Nu even realistisch. Steeds meer mensen weten namelijk dat hun gedrag geen consequenties heeft. Vroeger leerde ik als kind heel snel wat wel mocht en wat niet mocht. Zat je te klieren op school, dan kreeg je eerst straf van je leraar. Daarna werd je naar de directeur gestuurd, die je straf meteen verdubbelde zonder discussie. Als je pech had, belde hij naar huis toe. Dan stond die ouwe je met getrokken riem thuis op te wachten om je een flink pak slaag te geven. Na een aantal keren wist je echt wel welk gedrag ervoor zorgde dat je minstens 2 weken lang niet kon zitten. Vroeger had gedrag consequenties. Je werd gestraft. En als dat niet mogelijk was, dan suggereerden ze dat het ging gebeuren. Je wist niet beter en de angst zorgde ervoor dat je eerst nadacht voordat je iets ging doen. Tegenwoordig leidt gedrag tot een discussie. En die discussie eindigt ermee dat je altijd een tweede kans verdient. Dankzij het internet beschikt iedereen over de informatie dat er nauwelijks consequenties aan vastzitten. Mensen doen dus eerst wat en zien daarna wel wat er dan gaat gebeuren. Het gevolg is dat mensen hierop gaan anticiperen. Zij brengen schade toe aan anderen omdat ze weten dat ze altijd kunnen zeggen dat ze spijt hebben en dat het niet zo bedoeld is. Kunnen ze dan juridisch niet worden aangepakt? In theorie hebben we een prachtig wetboek. Bij de civiele rechter kan je iemand aansprakelijk stellen vanwege onrechtmatige daad als je schade hebt. En bij de politie kan je aangifte doen van belediging, smaad en laster. In de praktijk heb je er weinig aan. Bij de civiele rechter heb je een peperdure advocaat nodig en de risico's zijn voor jou. Bij de politie nemen ze je klacht vaak niet eens serieus. Daarbij komt nog dat rechters een subjectieve afweging maken. Als je net als de King een bekend persoon bent of een kanaal hebt waarop je andere mensen bespreekt, dan mogen die andere mensen ook veel meer over jou zeggen. Zeker als er een kern van waarheid in zit. Ik heb al vaker aangetoond dat mensen die openbaar op internet publiceren in principe vogelvrij zijn, hoe onrechtvaardig dat ook is. Het probleem begint er al mee dat het indienen van een klacht niet strafbaar is. Daarmee kunnen ze je helemaal kapot maken. Het MDI doet bijvoorbeeld regelmatig aangifte tegen mij vanwege belediging. De politie komt in actie, justitie vervolgt mij, ik raak mijn baan en mijn vrouw kwijt en zelfs toen ik in 2009 werd vrijgesproken kon ik daar niks aan doen. Ik kon daar niemand voor aanklagen. Dus David denkt dat hij een schadevergoeding krijgt als mensen hem strijken, maar dat zal hem nog vies tegen kunnen vallen. Als jij iets op internet ziet waarvan jij denkt dat je rechten geschonden wordt, dan heb jij het recht om een klacht in te dienen. Daar kan niemand iets tegen doen, wat de gevolgen ook zijn. Komt er dan uiteindelijk tot een rechtszaak, dan is het van belang dat je voor reden vatbaar bent, dat je een schikking hebt willen treffen, dat je het probleem hebt willen oplossen. Tot een schadevergoeding komt hetzelfde. Het is hooguit het geval als je echt misbruik maakt van recht en zonder aanleiding mensen gaat lopen strijken. Het probleem is echter dat er altijd wel een aanleiding te vinden is. De King 77 NL heeft een soortgelijk probleem. Het is niet verboden om aan een rector van een school te vertellen dat een van zijn leraren omgaat met pedofielen, want dat klopt. Je kan zeggen dat dat anders geïnterpreteerd moet worden, maar het neemt niet weg dat het iemand vrijstaat om zijn zorgen daarover te uiten. Het is ook niet verboden om te zeggen dat de King een jongen van 16 jaar lelijk heeft genoemd. Want het staat er ook gewoon, lelijk. Dan kan je zeggen, ja, maar ik interpreteer het anders en ik had het anders bedoeld. Maar ja, dat zijn allemaal meningen en meningen mogen gegeven worden. Bovendien zorgt de King als bekend persoon ervoor dat er ook heel veel praatjes over anderen naar buiten komen. En als je daar moeilijk over gaat lopen doen, als je zelf problemen gaat maken als iemand iets over jou zegt, dan zeggen rechters gewoon, nou, dat is gewoon een kinderachtige ruzie, daar gaan we niet in mee. Haters weten dat ze sowieso een procedure kunnen starten om jouw schade te berokkenen. Zij doen wat en dan moet jij maar een advocaat gaan nemen voor €400 per uur om het op te lossen. Daarna zeggen ze sorry en blijf jij met de kosten zitten. Je kan er dus helemaal niks aan doen. Mensen zeggen, ja maar Google dreigt toch met rechtszaken als je valse strijks indient? Ja, Google kan zoveel zeggen. Ik kan ook verschrikkelijke dingen beloven als jij bij mij komt klagen. Maar dat zegt helemaal niks. Waarom denk je dat dus David en de King 77 NL met hun haters in gesprek gaan? Waarom denk je dat ze openbaar doen alsof ze de excuses accepteren? Waarom denk je dat ze doen alsof alles koek en ei is? Omdat ze juridisch geen poot hebben om op te staan. Maar pas wel op. Als je zomaar zonder aanleiding iets gaat zeggen over de verkeerde bekende Nederlander, dan kan je zomaar in de problemen komen. Want zij hebben geld genoeg om wel rechtszaken te voeren.